Welcome, Weegschaal. It is the month of Augustus, and the eerste energy is deceptiveness. It is dat je achterkomen dat je partner heeft iemand anders. Mensen komen daarachter, gaat dit aan jou vertellen. Moeilijkheden, verdriet, that sort of a thing. Je komt achter een real deceptive play. Wat mensen hebben gecreëerd. En je recognize dat je vriendin was niet goed bezig. Verdriet voor sommigen van jullie. Zwaar verdriet. En nog energie waar heel veel nieuws komt binnen. Of een nieuwe start. En heel veel mensen gaan even aan de bel terug. Die wil dat u ze helpen uit some sort of a situatie. Dus heel veel werk. Het is een zeer drukke maand voor jullie. En een eind komt naar een issue, een probleem, een situatie. En de waarheid is nou boven water. En resolutie komt uit omdat dat was oneerlijk mensen en een oneerlijk spelletje dat was aan de gang. Het is tot een eind gekomen en heel veel van jullie is blij. Je gaat zo weglopen out of this horrible spelletje dat is gebeurd. De eerste week kom je achter some sort of a oneerlijk spelletje. En dat oneerlijk spelletje heeft mee te maken met een ramman. En deze ramman, mensen nou komen achter dat deze ramman was niet eerlijk en oprecht. En nou, maar mensen is nou van op de hoogte wie deze ramman is en wat deze ramman heeft gedaan. Dan, ik zie dat je overkomt aan Leo-vrouw en haar kind. Deze Leo-vrouw heeft gecreëerd heel veel problemen voor jullie Weegschaal mensen. En daar stap je over deze situatie. Als je moeder is een Leo, ik zie dat some sort of a news komt van je moeder in de eerste week. Mensen nou is van op de hoogte en recognize dat heel veel geld was opgenomen om de volste benodigdheid. En mensen hebben geld genomen, dat was niet van ze. Heel veel informatie komt uit. Het is een situatie dat gebeurt in een andere plaats. Of die gaat even recognize dat de buitenlandse mensen hebben heel veel geld genomen om de volste pretens. In de tweede week een eind komt voor de geheim van een stier. En als jullie Weegschaal mensen werken met een stier, een touwmoment komt voor een stier en een eind komt naar de relatie tussen u en deze stier. Ik zie dat een onderzoek is nou geplaatst aan een viskreef of scorpionetje man. Mensen recognize dat deze viskreef of scorpionetje man was niet eerlijk en oprecht. En ik zie een onderzoek wordt geplaatst over deze man. In the house of the repetition, ik zie sommige van jullie vrouw gaat even iets achterkomen over een kind. De kind is een viskreef of scorpionetje. Misschien is je kind of is iemand anders kind, maar je komt achter iets over een kind. Oké, en je probeert deze kind te helpen. In de derde week heb je de energie van de moon. En de energie van de moon, ik zie dat ze gaat een kreef blokkeren. Deze kreef probeert some sort of a contact met je op te nemen. En die gaat deze kreef blokkeren. Some sort of a geheim. Oké. En dan ik zie een einde voor een Weegschaal jonge dame. Een transition en een einde voor jonge Weegschaal dame. En het heeft mee te maken met some sort of a geheim. Dat is nou boven water gekomen over deze Weegschaal dame. Verdriet is hier met een rechtszaak. And it is in the house of the family. Or it is a rechtszaak met een kreef. Verdriet is hier voor deze kreef. In the house van de Scorpion, een Scorpion komt achter dat jullie Weegschaal was niet oprecht en eerlijk.
en die verlaat je, oké? Het is dat jullie waren in relatie met deze Scorpion. Deze Scorpion komt achter wat je hebt gedaan. Je overkomt een jong stiermaker of steenbok person. Deze person is jonger dan 49. En deze person heeft samengewerkt met een visgreep of Scorpion en creëert heel veel chaos in je world. Je bent nou overkomen deze person. Ik zie dat een onderzoek is nou geplaatst aan een ramman en zijn zakelijke partner. Mensen is nou van op de hoogte wat deze ramman heeft gedaan. En al deze ramman heeft gecreëerd heel veel chaos samen met zijn partner om aan geld te komen aan de volste benodigdheid. Ja, dus ik zie dat het is een stevige maand voor jullie, oké? Dan we bekijken de eerste week. De eerste week heeft de energie van de duivel. En de energie van de duivel is negative outside influence, oké? En het heeft mee te maken met de ram dat sommige van jullie is en was connect met. Een ram heeft een relatie met een jonge Leo en het touwe moment is hier omdat mensen nou recognize dat deze Leo en deze ram had some sort of affair. Misschien een ram is je vader of je had some sort of liefde houden met deze ram en het eind komt daar aan. Mensen is nou zit te kijken en een onderzoek te plaatsen over visgreep of Scorpion man en een waterman weegschaal of tweeling vrouw van oud en onder land. Mensen is nou van op de hoogte wat deze man heeft gedaan. Dus een tower moment komt op voor een ramman en zijn vrienden en kennis. Omdat informatie is nou boven water gekomen wat mens was niet van op de hoogte wat deze ramman was aan het doen. Het tower moment komt voor een oude visgreep of Scorpion man en een jonge visgreep of Scorpion jonge person. De rechten komt op aan deze mensen. Nou, voor sommige van jullie was in some sort of a relatie met een visgreep of Scorpion man en mensen is nou van op de hoogte. Mensen recognize wat een crave man heeft gedaan tegen een jong Scorpion man. Oké? In de derde week, de energie van de moon. En deze moon is de moon van alle geheim dat was gehouden, alle blokkades is nou tot een eind gekomen. Mensen recognize wat een jong stiermaker of steenbok person heeft gedaan. Deze jonge person creëert some sort of a chaos voor een Scorpion. Mensen is nou van op de hoogte. De rechter komt in een einde. Ik zie verdriet voor een young crave. Want de rechter recognize wat een young crave heeft gedaan. En een eind is hier voor een young crave. Mensen krijgen informatie ook over wat een young crave en een young ram heeft gedaan. En ik zie een eind komt voor deze mensen. Dus, dames en heren, ik ga het even zeggen tegen jullie. Let me hier op. Het moment komt op een relatie. En ik zie dat jullie dames dat hebben een young visgreep of Scorpion. Deze person relatie is tot een eind gekomen. There was too much geheim over deze person. U en deze person. En het kan je kind zijn. Heel veel van jullie vrouwen, dat is in een relatie met de visgreep of Scorpion, recognize dat deze visgreep of Scorpion dat je man had een jonge dame aan de zijkant. Deze graveman, heel veel informatie komt uit over een graveman en hoe een graveman mishandelt een jong Scorpionnetje. Een stiermaker of steenbok samen met de visgreep of Scorpion hebben samengewerkt daaraan en het tower moment komt op. En de rechter pak, een kreef meisje voor wat ze heeft gedaan. En dit is een kreef meisje dat creëert heel veel issues en co-create met
rammelt lieve boodschappen man. En die hebben nou samen gezien dat deze twee mensen hebben samen co-creëerd. En de rechten komt keihard op deze jonge persoon. Dames en heren. Ik wens je een zeer fijne maand. Namaste. Tot de volgende keer.